We zijn hier in de jachthaven van Breskes, waar vandaag de waterfundag voor kindjes in de leeftijd van 8 tot 12 jaar georganiseerd wordt. We gaan straks met de kindjes allerlei testjes doen in het waterlab en in het zeillab. In het waterlab worden watertestjes gedaan, bezinksel gemeten. En in het zeillab worden de vaardigheden, beginselen van het zeilen bijgebracht. Hoe leggen we een knoop, waar komt de wind vandaan, hoe reageert de boot. En dat geleerde gaan we vanmiddag in de praktijk brengen. We moesten allerlei dingen in doen en daarom de rozijnen en toen ging het helemaal bruisen. Proefje 14 was, dan deden we warm water in de fles en dan gingen we het lucht eruit pompen en dan kwamen allemaal belletjes van beneden naar boven, ging het borrelen. We moeten nog 1 onderdeel doen en dan zijn we al klaar dus. Nou, proefje 2 was in de olie. Dan stop je er allemaal dingen in en olie bijvoorbeeld en zout en dan komt er een lava-effect. Proefje 12 was op zijn kop en je moest het glas vullen tot de rand. Dan moest je het kaartje erop drukken en als je het glas dan omdraaide, dan bleef het kaartje er aan plakken. En ook als je hem schuifde. Alleen als je het kaartje eraf haalde, dan viel het water eruit, En is het leuk om te doen? Ja! Oké, nou dit is de boot. We gaan hier is de slaapkamer, zoals jullie zien. Normaal doen we deze plank hier nog. En daar zijn alle kastjes. En hier kan je slapen en daar ook. Ja. Is dat gelukt? Ja. Het gooi maar af, Sophia. Mag ik gooien? Ja. Ja. Feline, doe jij voor of achter? Feline, die gaat voor en deze gaan achter. Jongens, laten jullie ze niet in het water vallen. Nee. Mag dat? Bedankt. Helemaal goed, zijn de raampjes dicht. Die betekent waar de wind vandaan komt. Die betekent hetzelfde. Dat is voor de snelheid. We gaan 2,2. Onbewust. 1. Wat is er allemaal nodig om uit te varen? Je hebt nodig om het zeil op te trekken, nou eigenlijk het lierhendel. Want als het zwaar wordt, dan moet je draaien. Dus dit is zo'n lierhendel. Dan draai je zo, zet je hem erin zo, en dan ga je draaien. Net zoals hun doen. En de schoot, omdat je dan kan aantrekken, net zoals bij een optimist. Kun je aantrekken en dan gaat hij omhoog. Wat je ook nodig hebt is een bestuurder, want die moet zeggen, we liggen in de wind. En als je niet zegt, we liggen in de wind, dan is het wel moeilijk om het zeil op te trekken. Je hebt ook wat mensen nodig om dat te doen. Je hebt handschoenen nodig, anders hoeft niet per se, maar het is wel handig, anders snijdt het zo in je hand. Dat touw, want dit touw is heel erg snijden. Dus als die loslaat, dan snijdt het in je arm en dat doet zeer. Daarom heb je ook handschoenen. Ja, handschoenen.